Dat klinkt net goed. Nee, nou dat is de reden waarom dus de accordeons en de harmonica's hier gebracht worden. En waar ben je nou met dwaande? Nou, dat zal ik je vertellen. Een accordeon, deze accordeon is ongeveer 65 jaar oud. Zoals jullie zien, dan heb ik die oude ventiel, die haal ik eraf, die haal ik eruit. Die worden op een gegeven moment wat hard, die worden wat stug en die worden wat krom. En als ze dan dus op die stemplaten liggen, dan sluiten ze niet meer goed af. En dan, ja, dan gaat de lucht aan de verkeerde kant weer langs. Ze maken bijgeluiden, dat is niet de bedoeling, hè? Mijn naam is Berend Kok en wij hebben een winkel in trekharmonica's en accordeons. Wij repareren, we restaureren, we reviseren en dat doe ik nou ondertussen 45 jaar. Wat wij hier doen op dit moment, dat klinkt raar, wij zijn de laatste in Nederland, in heel Nederland, die een accordeonzaak heeft met alleen dit erin. En het is eigenlijk uniek dat je 45 jaar lang bestaan kan van alleen dit. Ik vernieuw al die ventielen, binnenkant, buitenkant. En als het dan klaar is, dan zet ik de stemtafel aan. En dat apparaat heb ik 40 jaar terug al zelf een keer gebouwd. Er zit een pedaaltje daaronder. Dat je dus vacuüm krijgt en dat je druk krijgt. Nou, als je dan hem erop zet, dan zie je dat hij gaat lopen. Nadat ik dus ventielen vervangen heb, is alles ontstemd. Dat is logisch, want je krijgt een heel andere verhouding. Dan moet dat weer bijstemd worden. Als je een kras op de onderkant zet zo, dan wordt het metaal daar wat dunner. En dan kan die verder heen en weer, zakt hij in toon. Als ik bovenin er ietsje afhaal, dan stijgt hij in toon. En zo moet je dus een paar honderd tongetjes in zo'n accordeon bij langs. Ja, totdat het helemaal goed is. Waar komen de klanten mooie bij? Overal, ja, komen overal bij. Maar de meeste klanten halen wij toch uit Friesland bij. En ja, daar zie ik altijd hele grote clubs. Alleen nog helaas, dat is ik al je wat minder worden. Dat is ik wat uit mijn gang alle jaar. Voor de verkoop van accordeons zijn we gestopt. En alleen nog dit. Hebben een heleboel bij die stappen over op een trekharmonica. Even kijken. En hebben de meesten nog wat leefde voor de accordeon? Dat is het punt van discussie. Mijn generatie, de 70 plus, die speelt nog wel wat. Maar kom je boven de 80 en die zijn er veel, dan stoppen ze. Of ze zijn er niet meer, ze worden ziek of het wordt te zwaar. Dus ja, ik ben van mening dat de accordeon langzaamaan uitsterft in Nederland.